In Veenwouden stiet sneeuwen en snijn alles in het teken van de midseizoen tijdens de slag om de skiersteens. Bezoekers genieten van zwart fjortjen, muziek, oude ambachten en activiteiten van jong en oud. In een groot kampement wordt zien hoe het mensen in de 14e eeuw leven. Nou, het was een idee van een oude eigenaar van de skiersteens. Die beheerder aan, die hield al in Holland om het te organiseren. En die had het in de klus gegooid van de nieuwe beheerder. En toen hebben we het machinaal weer oppakt. Meesken, goeiemorgen in Veenwouden en welkom in de midseizoen. Nou, we zijn al meer dan een ierlien begang, maar in het begin werd vooral brainstormen, wat het betekent, hoe zullen we dit opzetten, wat zullen we in het plaatsje, wat wil we in het plaatsje hebben. Wat is er uit te beleven hier dan? Al van alles en nog wat, van jong en oud. Het is een heel terrein van band met activiteiten, de band kan daar een weerwolde speelt van. Er is natuurlijk een heel kampement opzetten, best zien en beleven is hoe ze in de midseizoen leven en ambachten, er zullen smid wezen. Het is gewoon een bijzonder evenement, hè? Ja, heel bijzonder. Normaal, in een peerbund kijk dat het hier is op school, maar het hele dorp zit erachter. Het is een prachtige plak. Het initiatief is heel goed. Oppakt door een dikke 60, 70 vrijwilligers. Ja, dat is geweldig. Dan kan een mooi petje op. Maar vroeger toen we liet hier met een riddersfeestje. En toen moet ik aanreden werden. Dan kreeg ik al eens een pet op. Hier met een mooi zwart in de hand bienenwekridders. En zo viel dat je het ik, hè. Dat viel kijkt echt. We zijn echt en we hebben rom in de tiert. Iedereen rent je mooi in het tenue. En dan ben je echt even in de tiert. Dan viel je bij, oh ja, ik hier ridden bij zijn kind. Ja. Hierbij ben ik het festival. Ja. Waar ben je nou eens het grootste? Toch wel op dat we hier met Samprot en meesten uit het dorp dit opzetten. Nou, het groepje begon liet, maar we staan hier of dit weekend met zo'n 24 vrijwilligers. Elsen had een prachtig kostuum onlutsen en die zet zich om neer te om hier een mooi feest van het dorp van de regio te maken.